Hoi, ik ben Thomas Beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Ik ga het hebben over Oekraïne. Ik denk dat Oekraïne dit succes in Rusland nooit hadden verwacht. Nou, we gaan eventjes naar de Deep State Map. Die heeft namelijk eindelijk een aanpassing gedaan. Dit is de Deep State Map. En dit is wat de Deep State Map nu zegt als zijnde van ja, daar weten we zeker dat de Oekraïners dit echt onder controle hebben. En dat grijze gebied, ja, dat weten we niet zeker. Dan weten we ook al, dit is minstens 24 uur geleden. En vooralsnog zijn er geen indicaties dat die Oekraïners gestopt zijn met verder doorrijden. Ja, dat kan dus inhouden dat als je dit ziet, dat ze nu al wat verder hierheen zijn gegaan. En ook dat ze hier al verder heen zijn gegaan. Dat kan, ja, dat is nu nog steeds onduidelijk. Wat het zo onduidelijk maakt is het feit dat Oekraïne nog steeds niets, maar dan ook niets heeft gezegd over wat de bedoeling is van deze inval in Rusland. Wat is hun doel? Wat willen ze bereiken? Ik heb er wel een idee over en daar wil ik het in ieder geval over gaan hebben. Stel je voor dat de Oekraïners over een week zeggen van, nou, we gaan gewoon terug naar Oekraïne. Is dit dan een mislukking? Nou, dat denk ik dan niet. Want wat eigenlijk de bedoeling is, naar mijn idee, en dan moet ik even kijken dat ik daar iets meer laat zien. We zien nu hier het front en dat front loopt van hier tot hier. Nou, dan zal ik eventjes ook een lijntje. Dus we hebben nu een front dat loopt tot hier. Oekraïne moet echter haar land verdedigen van, nou ja, dan ga ik hem even, dan moet ik even een ander kleurtje pakken. Zo. Haar land verdedigen van hier helemaal en dan rond tot hier. Dus Oekraïne heeft een dubbele hoeveelheid aan grens om te verdedigen ten opzichte van Rusland. Een van de doelen kan natuurlijk zijn Rusland te dwingen om haar leger, wat nu echt zich kan concentreren op dit stukje, te verdelen over een dubbel zo groot front. En ik denk dat uiteindelijk het belangrijkste doel van Oekraïne is om de Russen te dwingen om dat te doen. Om hun front veel langer te maken. Want de Oekraïners zitten hier al. Dat moeten ze al. Want ja, de Russen hebben die grap al een keer uitgehaald bij Kharkiv. Dus ja, dan moet je eigenlijk overal wel mensen hebben zitten. Maar dat hebben die Russen blijkbaar niet. Ja, dat is dus nu door Oekraïne afgestraft. En ja, je ziet dan nu, en je ziet hoe weinig het is, maar hoe weinig het ook is, het is meer dan de Russen in een jaar tijd hebben veroverd. Als je het zo ziet, nog niet hier, hè, maar ze zijn al verder dan dit wat nu bekend is geworden. Maar even buiten dat, ik denk dus dat dat het grote plan is. Wat zou Oekraïne kunnen doen? Ja, dat heb ik gisteren al aangegeven. Ze zouden natuurlijk kunnen zeggen van ja, wij willen gewoon een stuk land hier, willen we proberen een soort van buffer te creëren, waarbij dus Rusland land moet inleveren om Oekraïne veiliger te houden. Ja, ik acht die kans niet zo groot. Het kan wel natuurlijk, het kan. Maar ja, dat is dan een totaal andere oorlog waar Oekraïne nu mee bezig is. En dan maakt ook de steun van het Westen een stukje moeilijker. Want wat ben je dan aan het doen? Dan ben je zelf ook een veroveringsoorlog aan het voeren. Dat is niet waar het Westen jou voor steunt. Dus dat maakt dat ik denk dat ze over een week wel weer terug zullen trekken. Ja, verwacht ik op dit moment. Ja, dat moet ik ook doen. Ik weet het ook niet, want Oekraïne laat er niks over los. En de Russen zitten ook van, ja, wat gaat er hier gebeuren? Nou, ik heb foto's gezien video's gezien van een kolonne aan Russen die werd aangevoerd, die is geraakt. Dat waren vrachtwagens, dat 14 of 15 vrachtwagens vol met soldaten die geraakt zijn. Daar zullen er minstens 100 zijn overleden en die 14 of 15 vrachtwagens zijn ook kapot. Ik heb ook een kolonne gezien, die was nog wel heel, die zat in gewone personenauto's, ook Russische soldaten, en die moeten ook allemaal naar het front. Ja, als je dat plaatje ziet, een enorme rij aan auto's met daar soldaten in, dan is de vraag, wat is er fout aan dat plaatje? Nou, dat kan ik je wel vertellen. Die soldaten waren in personenauto's en hadden geen wapens bij zich en geen gevechtsvoertuigen bij zich, geen tanks bij zich, geen vrachtwagens bij zich. Wat gaan die mannen vanavond eten? Wat gaan ze morgen eten? Hoe gaan ze zich verdedigen? Hoe gaan ze aanvallen?
Dus het heeft helemaal geen zin om soldaten in auto's aan te voeren als je die logistiek erachter niet op orde hebt. Dus de Russen zijn in totale paniek en vragen zich af, wat is de bedoeling van Oekraïne? Hoe moeten we hierop reageren? Nou, dat kan Oekraïne nu nog uitnutten. Maar ja, wat ik al zei, ik denk dat op de lange termijn er voor Oekraïne weinig te halen is in dat deel van Rusland. Er zijn geen militaire doelen direct aanwezig. Dus zegt ja, daar zou je het voor kunnen doen. Natuurlijk een kerncentrale, ik heb het gisteren al gezegd, die is er. Ja, nou het is niet een kerncentrale die nou in topconditie is, want één punt is al afgesloten, de andere die werkt ook niet meer zo denderend. Dus het is allemaal niet zo belangrijk. Dan kan je natuurlijk zeggen, ja we gaan Koersk of Belgorod belegeren. Ja, dat moet je niet willen. Dat kost veel te veel, dus waarom zou je dat doen? Wat je wel kan doen is het in ieder geval de schade voor Rusland groter maken. Door ja, wel te laten zien van hé, we zouden dat kunnen doen. En dat die mensen moeten vluchten en dat soort zaken. Want als die Russen in beweging komen en naar de andere kant, dus vluchten. Ja, die gaan in de rest van Rusland ook zeggen van ja het is vreselijk en dit moeten we niet willen. Maar is daar dan een extra doel? Ik weet het niet. Dus ik verwacht echt dat dit maar een korte actie is en dat ze snel afgelopen is, puur gericht op dat Rusland gedwongen wordt om veel meer soldaten en materieel over een dubbel zo groot front te leggen, waardoor Oekraïne het minder zwaar in het oosten krijgt. Het is dus een afleidingsmanoeuvre. Dat is naar mijn idee het grote doel. Maar ja, het grote succes, en ja, groot succes, hè? Je ziet hoe groot Rusland is en hier zie je dit dingetje is gedaan. Maar dat is dus al, dat mag je al een groot succes noemen, omdat het zo snel is gegaan en ze zo snel door de verdedigingslinie heen kwamen. Let wel, dit is dus gewoon qua militaire verdediging leeg. Hè? Dus zou je het leger hebben, dan zou je door kunnen rijden, maar Oekraïne heeft dat leger niet om dat zo voor elkaar te krijgen. Dus het is niet voor Oekraïne een veroveringsoorlog. Dus je gaat Rusland ook niet veroveren. Dit is naar mijn idee dus een ander doel. Nou, en ik hoop dat je daarmee in ieder geval ook ziet van ja, laten we het wel even in context zien. En als ze over een week terugtrekken, dan is dat dus geen nadeel. Want het grote voordeel is dus dat Rusland nu echt wel weet van, dit kunnen we geen tweede keer laten gebeuren. Ja, dan moet je daar dus heel veel mensen en materieel voor inzetten. Daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. En druk dan ook op het belletje. Dan krijg je namelijk een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!